Als het 4 schenk is, kun je stekker om denken. Als nou de hele bevolking van breiden, alle psychologen komen van mij het pensioen. Ik ben Daan, een Utrechter in Ieren en Siene. En ik verhuis je naar Friesland. De komende maanden ga ik te keren met bekende en minder bekende Friezen. Ontdekken of het leven in het noorden van Friesland een leven is voor mij. Ik ga emigreren naar Friesland. Bestiert er soms wat als Frieske kunst? En hoe zoekt dat eruit? Waar helpt de Frieske kunstenaars zijn inspiratie bij? Om daar even te komen, ga ik opraad met de onderwielens wereldverneemde beeldhouwer Hans Jouta. Ik ben in Verwert, het dorp dat Hans, Hikke en Tijn is. Aan de randen van het dorp had er zijn atelier, dat er onder oren het bekende beeld van Johan Cruijff en Keetser Godse Schel makken. Welkom. Dankjewel, Hans. Goeie. Mooi dat je best. Ja, vind ik ook. Ja. Dit is die dijstige werkplak. Ja, hier ben je gewoon gewoon. Ja? Ja, zeker. En hoe is dat ontstien? Dat is eigenlijk heel lang geleden begonnen met mijn paken. Oké. Ja, wie ik nog iets. En ik ben natuurlijk wel wat creatief. Ik vanwege, u zei hier wat metaalwerkplaatsen, dingetjes. En dan heb ik daar wat ontknutselen. En mijn paken die zeiden dat in die taal van, nou, dat is leuk. Dus, en die gingen soort naar het buitenland daar. En als er dan voortging, dan bestelde er bij mij een beeldje. En als er dan weer omkwam, dan kreeg ik daar een dollar of wat voor valuta er dan ik maar in de bossen hier waar erbij kwam. En waar kamer dan, bijvoorbeeld? Nou, hij weer zo in Afrika. Oké. Ja, dus bij Spaak en Beppe in een huis staan een heel soort Afrikaanse beelden. En dat vond ik zeer fascinerend. Hier staan er steeds wat. Die staan vroeger bij Spaak en Beppe in een huis. En dit is nou zelfs nog, dit is hiervoor, dat mij helemaal niet meer. Maar ik leer dat wie toen wat een verhaal. Ja. En dat had me toen ook wel geïnspireerd om mee te gaan. En dit is een ding, deze ga ik bijvoorbeeld zelf maken. Ah ja? Ja, van mijn paken dan. Nou, hier zit op Hans van Paken, 1970. Dus al heel schoolvleen. Ja. Dus ja, eigenlijk is hier mij begonnen. En wat fascineerde jij aan het maaitje? Ja, ik weet niet wat dat is, maar ik vind gewoon alles gewoon vorm. Alles had een vorm natuurlijk. Ik bestuur altijd die dingen op die manier. Van hoe is het maken en wat is de vorm. En om daar maar in gang te gaan. En hoe is nou kwam dat je van dit nou een echte kunstenaar worden bist? Dit wie in mijn lagere schooltijd. En toen ben ik natuurlijk verder gegaan. Maar uiteindelijk ben ik met het ark van mijn heid. Die in zijn werkplaats, lasapparaten en dat soort spul, gewoon wat er voorhanden is, ben ik begonnen beelden te maken. Ja, daar gaan we in. We gingen skorken, mijn liedhuis. Daarnaast, nou, dat zie je het vol met alle arken om metaal te bewerken. En mist u dan echt nog wel die tiert dat het een beetje knutselje en bordje wie? Ja, nou, dat is, dus hij is nog correct, een van de allermooiste Friese woorden, vind ik, dat is boatje. Ja. En eigenlijk in de fase waarbij je eerst gewoon het zelf nog uitvinden moest, dat is achteraf gewoon eigenlijk altijd het leukste. Op dat moment zelf misschien net, maar als het weer waarom dan denk je, god, ja, dat wie wel de mooiste tijd. En dan moet je alles nog uitvinden. Van niks tot iets in de beginfase, ja, dat is weer het leukste. Het is tijd om zelfs de handen uit de mouwen te stekken en mijn eigen Frieske kunstwerk te maaien. Ik ben onderwijs naar Eestrum, dat in het jaardere dorpscafé een wolbehalle creëren is, troch Nienke Selderijk. Een creatief plak dat mensen haar een eigen kunstwerkjes maaien kunnen en komen om haar een hert te luchtjen. Ah, Nienke. Hey Daan. Wat een wol en wat een wolkom. Oh, leuk als de beste. Ja, Hoi. dankjewel. En ik zal jullie mijn eigen Frieske kunstwerk maaien. Ja, dat klopt. Ik ga met mij aan de slag voor een liedkunstwerkje en ik ga een naaldveld. Wij gaan een pompenbladje naaldfilten. En we beginnen dus met een pluk wol. En die lijst dan in die vormke. En dan begin je te prikken. En dan gewoon heel sen, lekker een beetje oprommen. En wat helst u uit het hamburgje?
Het is voor mij een stuk rust. Absoluut. Hè. Jongens, ik ken als het druk gewoon hebben, maar jongens, nee, een paar nultjes broodje. Heerlijk. Of maas betiet. Ja, voordat de hele dag begint, pak je koffie, even een paar nultjes broodje en dan kan ik een hele dag wel weer aan. Alle uren druk als het wordt. En ik vind het gewoon ook heel interessant wat het met de psyche van de mensen doet. En dat blijft gewoon heel bijzonder. En dan moet je hem ook andersom leggen. Is dat dan verstandig om nu zo te doen dan? Of? Nee, je legt hem wel. De wolwinkel had eind zien oude functie als café neer verleen. Want het handwerk en de wol maakt je de tongen los. Mensen komen uit heel Friesland bij om haar een hertenluchtje bij Nienke. Wist er dan echt nog een psycholoog, maar een harkje in het eer? Ja, Ja? ik heb wel een bordje door haar GGZ. Oh ja. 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 En eigenlijk zou ik gewoon vergoeden worden met een zorgverzekering. Nee, dat zei ik helemaal gek back. Maar dat is echt serieus bedoeld. Dat ik zie hoeveel mensen uit hun verhaal echt naar elkaar vertellen of elkaar helpen. Ik denk dat het meeste altijd, ik dacht, ik moet even naar Nienke toe. Ja. Eigenlijk lijkt alles al in dat stukje, hè, want mensen kennen even hun verhaal. Weet ik, jou eens een bakje thee, een bakje koffie. Dat ze even zitten, even, een verhaal kwijt. Ja. En dan kan ze echt wel zien dat haalwerken echt goed is voor de zoenens. Absoluut. Ja, ik zou wel willen dat mensen dat veel meer beseffen. En dat het veel meer is als iets maatje en lekker bezig werden. Want dat, sommige mensen zeggen van, als niks anders te doen. Nou, als alle mensen, als nou de hele bevolking gewoon breiden of haakte of om een paar lepels snijdt, maar iets met de hand doet, jongen, dan kunnen alle psychologen van mij pensioen. Nou, mag ik tevreden wezen? Ja, dit was goed diensten. Ja. Dank je wel, dat liep het er best op. I've been waiting on the fault line. Living evil, take me on. Ik ben bij Hans Jouta onderwijs naar een voor hem inspirerend plak. Krekt Boete Verwert. De terp van de takkomst. Een kunstzinnige terp die het Boetendieks en deels in de Waatzee bouwd is. En verbeeldt hoe de Friesen hier jertiet lipje moesten. Loon en water, hè, komen hier bij elkaar. Ja, Ja, vanzelfs. I've been lying in the bright light. See my shadow from below. Never wanted from another. Dat is wel mooi, ja. zeker. Ja. En wat is dit nou voor plak? Ja, we zijn nu aan de ronde van waar het loon ophoudt en waar het water, de zee begint. De Waatzee. Ja, op een grens. Hier houdt het eigenlijk op. En hel is er hier ook inspiratie bij? Ja, absoluut. Absoluut. Mijn boorman die zei dan wel, als het 4 schenk is, kun je stekker omdenken. Oh, ja. En dat had je toch wel weer. En dan was je vrij van alle ballast. Alles wat aan de onderkant van een zeediek zit. Dat is eigenlijk de beschaving en de bewening en alles wat wist en kist. En haast is aan die kant. Gist er doorheen, is er helemaal niks meer. Bist de tek kwijt. Nou, dat jouw door ruimte voor inspiratie. En in die werk, zorgen wij dit om jou een ekwerom in die werk? Nou ja, misschien dat door de manier van mij ontstaat er wel een soort puurheid, een soort rauwheid. Hoop ik wel wat in te lezen. Was het misschien een wat matchenkist met deze streek. Ja. Een beetje, het is toch wel wat no-nonsense. What you see is what you get, zeg maar. En dat is hier ik zo. Ja. En wat budget dit plak voor jij? Nou, best wel een soort. Want dan kies je direct eigenlijk een soort. Wat ben ik? Ik bedoel, of wie ben wij? Maar je voelt hier een beetje ontstaan van alles. Hoe alles een beetje groeit is. We gaan nou de terpen aan de binnenkant van de CD lezen en dit is aan de buitenkant. Deze terpen zeg ik, het is natuurlijk nijmaken. Maar een beetje dat oergevoel, een beetje de ontstaansgevoel van wie we binnen, dat viel ik je wel. Is dit uitzicht dan wat je hier had? Nou, misschien wel. Misschien is dat wel onderbewust. Want kan je wel voortgaan, maar dit vind je toch nergens. Dus dan ben je het wel kwijt. En ik denk dat het toch wel een beetje in zit van, als ik je blauw dan hak het. En als ik voortgaan, dan vind ik het nooit best. Ja. Maar dit is die gebied. Ja, zo voelt het dan wel. Hè? Ja.
Ik haal een kunstzinnige wieke efter de reg. Dat ik op ziek gie naar Frieske kunst. Een wieke dat ik inspirerende en creatieve Friezen moeten ha en ontdoet ze ha dat Frieske kunst overal is. Je vindt het in het landschap, op streten of in een oud café in Eestrum. Maar misschien nog het meest in het brein van de Fries.